de eerste advent. Wij zongen het Keerselied. Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die via de livestream met ons verbonden zijn. De bloemen uit de kerk die gaan als felicitatie naar Engbert en Jetty Spoor de Groot. Zij vierden afgelopen vrijdag hun 40-jarig huwelijk. Mattie Kramer-Akker is voor onderzoek opgenomen in het ziekenhuis. De diaconiecollecte is bestemd voor het project Oekraïne, School van onze dromen. En de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Lector is vandaag Atiroon, organist is Paul Bijlsma en een gelegenheidskoor zal vandaag de liederen zingen. Onze voorganger is dominee Titie Hipma en ons intochtslied is Psalm 25d, de versen 1 tot en met 5. En we luisteren hierna indien mogelijk staande. En dan wensen we u een gezegende dienst.
Naar u gaat mijn verlangen, Heer. Dat zijn de woorden die deze eerste advent kleuren. Wij willen nu stil worden en ons hart keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat onze hulp is in de naam van de eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Genade voor jullie en vrede van God onze Vader, van de Heer Jezus Christus, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, en ik meeske thuis, fijn dat we hier bij elkaar wezen kunnen op deze eerste snijn van Advent. We hebben de eerste adventskeers ondersteunen, de eerste van de fjouwer. Van de week lees ik een verhaaltje over fjouwer keersen en ik weet alweer een beetje vergeten, maar juist de jong kreeg ik het wet thuisstuurd van uw schoondochter. Want het kerk in Frens zit hier dat onder meeske roem bracht. Een heel mooi liedverhaaltje over jouw keersen. Dat wil ik je hem nou graag vertellen. De eerste, er brandden eens 4 kaarsen. De eerste zei, ik ben de vrede. Als je om je heen kijkt, kun je het me niet kwalijk nemen dat ik uitdoof. Haar vlammetje werd kleiner en kleiner, tot de kaars niet meer brandde. De tweede kaars zei, ik ben het vertrouwen. Meestal kan men me missen. Het heeft dus geen zin dat ik nog verder blijf branden. En toen ze stopte met praten, blies een zachte wind haar uit. En toen zei de derde kaars, ik ben de liefde. De mensen zien niet meer naar mij om. Ze vergeten zelfs om van hun medemens te houden. Ze wachten niet langer en doofden uit. En een kind zag de 3 gedoofde kaarsen. Waarom branden jullie niet meer? Vroeg het. En het begon te huilen. En toen zei de 4e kaars, je hoeft niet te huilen. Ik brand nog. Ik kan alle kaarsen weer aansteken. Ik ben de hoop. Nou brandt er 1 keers, de keers van de hoop. En die stekt alle keersen weer aan. De keers van de vrede, van het vertrouwen en van de liefde. Zullen wij maar ook bidden? Eeuwige, liefdevolle God, hier binnen wij, alle lietse meisjes van jou. Maar alle mooie dingen in ons leven en maar alle moeilijke dingen in ons leven. En wij willen alles bij jou brengen, Heer, in jouw licht. En wij bidden dat wij weten en vele maaien dat jouw licht om ons heen is. Zo bidden wij voor alle mensen die geen vrede vinden kunnen. En die lijden onder ruzie, onder oorlog en haat en geweld. Heer, ontferm jou. Wij bidden voor alle mensen die geen vertrouwen meer vinden.
die het nergens meer aan leeuwen kennen. Die het vol binnen mij wantrouwen, teleurstelling. En wij bidden, Heer, ontferm je. Wij bidden voor alle mensen die het geen leefde vinden kunnen. Voor beren en grote mensen die het alleenig binnen. Geen iemand die het voor hen zorgt. Geen iemand die het naast harren is. En wij bidden, Heer, ontferm je, joh. God van hoop, van vertrouwen en liefde. Naar jou gaat dus verlangen uit. En wij bidden, wees het licht in ons midden. In Jezus' naam. Amen. Als een wut van libben, een woord van genade, een richtingwijzer op je leven, wil ik je het een lietstukje lezen uit Jesaja 63 en 64, wat ik bij deze snijn jet. En waarin de profeet zei, scheurde u maar de hemel open, om af te dalen. De bergen zouden voor u beven. Zoals vuur dorre twijgen in vlam zet. Zoals vuur water doet koken. Zo zou u uw vijanden uw naam laten kennen. En alle volken voor u laten beven. Omdat u de geduchte daden doet waarop wij niet durven hopen. Als u toch zou afdalen. De bergen zouden voor u beven. Nog nooit is zoiets gehoord, niet eerder zoiets vernomen. Geen oog zag ooit een God buiten u, die opkomt voor wie op hem wacht. U komt iedereen tegemoet die van harte rechtvaardig handelt, die uw weg gaat, met u voor ogen. Ik in deze woorden jaren wij die woorden van Advent, het wachten op de Heere en het hoopje dat Hij in uw midden komt. Wij zongen door een lied dat jet bij deze woorden. Kom tot ons, scheur de hemelen, Heer.
Dicht bij het licht. Dat wordt het thema van deze advent en kerst. En we volgen daarmee de verhalen zoals ze zijn aangegeven in het rooster van Bijbel Basics. Dat is het kindernevendienstenrooster, het kindernevendienstmateriaal van het Nederlands Bijbelgenootschap. Jullie kunnen daar zelf ook naar kijken op de website eventueel, Bijbel Basics. Dicht bij het licht. Vandaag horen we over Jezus die zegt, ik ben het licht van de wereld. En volgende week is het verhaal van de schepping. God die zegt, er moet licht zijn. En dan het verhaal van Jesaja, dat een volk dat in het donker wandelt een stralend licht zal zien. En op de 4e advent, Zacharias die over Johannes zingt, dat hij vooruit zal gaan voor het licht dat zal schijnen voor alle volken. En tenslotte op kerst, het woord dat mens geworden is. En het licht dat schijnt in deze wereld. Vandaag horen wij naar Jezus die zegt, ik ben het licht van de wereld. Laten wij voordat we de Bijbel openen bidden om Gods Heilige Geest. Heer onze God, wij bidden om uw geest in ons midden. Om uw geest in onze harten. Dat er ruimte zal zijn. Dat wij open zullen zijn. Om uw woord te ontvangen. Uw levende woord. Het licht voor deze wereld. Het licht in ons leven. Zo bidden wij voor elkaar, voor mensen thuis, voor mensen overal in deze wereld. Kleine en grote mensen. Laat uw geest ons vervullen. In Jezus' naam. Amen. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het Evangelie van Johannes, hoofdstuk 8, de versen 12 tot en met 19. Jezus nam opnieuw het woord. Hij zei, ik ben het licht voor de wereld. Wie mij volgt, loopt nooit meer in de duisternis, maar heeft licht dat leven geeft. De Farizeeën wierpen tegen, uw getuigenis is niet betrouwbaar, want u getuigt over uzelf. Maar Jezus ging verder. Ook al getuig ik over mijzelf, toch is mijn getuigenis betrouwbaar, omdat ik weet waar ik vandaan gekomen ben en waar ik naartoe ga. Maar u weet niet waar ik vandaan kom of waar ik naartoe ga. U oordeelt met menselijke maatstaven, maar ik oordeel over niemand. En wanneer ik toch een oordeel vel, is mijn oordeel betrouwbaar, omdat ik niet alleen ben, maar samen met de Vader die mij gezonden heeft. In uw wet staat geschreven dat het getuigenis van 2 mensen betrouwbaar is. Wel, ik getuig over mezelf en de Vader die mij gezonden heeft, getuigt over mij. Toen vroegen ze, waar is uw Vader dan? U kent nog mij, nog mijn Vader, antwoordde Jezus. Als u mij zou kennen, zou u mijn Vader ook kennen. We luisteren naar het lied, Jezus, u bent het licht in ons leven.
Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Jezus zegt, ik ben het licht van de wereld. Wie mij volgt, loopt nooit meer in de duisternis, maar heeft licht dat leven geeft. Zo in de tijd voor de kerst, dan komen er allemaal lichtjes in ons bestaan. En het is eigenlijk heel wonderlijk, dat licht. We kunnen niet zonder licht, van het begin af aan niet. Vanaf het begin dat God zegt, bij de schepping, er moet licht zijn. Er is licht nodig voor ons leven. We zeggen ook, we spreken over het levenslicht. En daar gaan we heen, naar het licht van het kerstfeest, het licht van Jezus die geboren wordt. God die in deze wereld geboren wordt. En in de tijd van Advent, we hebben de woorden vanmorgen gehoord, daar cirkelen daar 3 woorden omheen. Het woord verlangen, het woord wachten en het woord hoop. Eerst dat woord verlangen. Volgende week dan is het Sinterklaas, zaterdag. En we hebben al gehoord op het nieuws, denk ik wel, van hoe druk het in de stad was. Met allemaal mensen die boodschappen moeten doen. We moeten van alles hebben voor Sinterklaas en voor de kerst. En we zingen ook wel liedjes van verlangen bij Sinterklaas. Maar het verlangen van Advent is nog een ander verlangen. Je hebt een verlangen, dat is iets van, ik wil het hebben. Begeerte, dat woord wordt ook wel genoemd. Ik wil gewoon hebben. Want dat vervult mijn leven. Dat ik eten en drinken heb en mooie cadeautjes enzovoort. Maar achter dat begeren, daar zit bij Advent dat verlangen. En dat is nog een heel ander iets. En een veel dieper iets. Wijze mensen door de eeuwen heen hebben gezegd, het verlangen, dat is de achterkant van Gods liefde. God trekt ons met zijn verliefde. En wat wij daarvan voelen, is het verlangen. Dus de liefde van God, die komt tot ons en ons verlangen trekt ons naar die liefde toe. Die 2 horen bij elkaar, de liefde van God en ons verlangen. En dat is het verlangen van Advent. Niet naar, al die dingetjes die ons leven vol moeten maken, maar naar wat ons leven werkelijk kan vervullen, wat ons hart kan vervullen. Verlangen. En het tweede woord is wachten. We komen dat ook tegen in allerlei adventsliederen. We wachten op de komst van Jezus. En wachten, dat kan ook weer op verschillende manieren gebeuren. We kunnen afwachten, we moeten eerst maar eens kijken wat er van komt. We wachten wel af. Of je kunt heel ongeduldig wachten van wordt het nog eens wat? Of heel passief van, ik kan er ook niks aan doen, maar ik wacht maar. Maar in de tijd van Advent is dat wachten een heel actief wachten. Een uitzien naar, ook gekleurd door dat verlangen, wachten tot dat licht door zal breken. En ik dacht, toen ik daarbij stilstond van de week, toen dacht ik, je kunt op heel verschillende manieren wachten. Een voorbeeldje.
Misschien hebben jullie, als je door Kimsert komt, dan dat gezien. Daar bij Gruttepier, daar staat zo'n mooie lichtjeskerstboom, zo'n draadjes met allemaal lichtjes. En toen had Dorpsbelang nog een nieuwe kerstboom ook gekocht. Die staat nu bij Pierstede daar, geloof ik. Ik heb hem nog niet eens gezien, maar alleen op WhatsApp. Maar daar staat dus ook zo'n boom met lichtjes. En van de week toen ging het erover dat die er zou komen. En dat mensen zeiden, nou ja, dat kun je beter niet doen. Want voordat je het weet is die alweer kapot gemaakt daar door vandalen. En toen had ik het daar later over met mensen die die boom hadden aangeschaft en zouden neerzetten. Van ja, hoe denk je erover? Ze zeiden ja, dat kan natuurlijk altijd gebeuren. Maar we gaan er gewoon vanuit dat hij er mooi kan staan en dat niemand hem stuk maakt. Dus wij kunnen op verschillende manieren verwachten. Je kunt verwachten dat het toch wel mis zal gaan en dat iedereen alles stuk maakt. Of je kunt verwachten dat mensen er met elkaar iets moois van maken. En heel vaak is de realiteit dat er wel van alles stuk gaat in deze wereld en in ons leven. Maar het wachten van Advent, dat gaat daar dwars doorheen. Dat is niet een wantrouwig wachten, maar een wachten in vertrouwen dat het goed zal worden. En met dat voorbeeld van die boom voel je hopelijk van, ja, dat wel ons leven kleurt. Op wat voor manier wij wachten. Of wij wachten dat het wel mis zal gaan. Of dat wij wachten dat het goed zal komen. En ik geloof dat dat onze hele levenshouding kleurt. Op wat voor manier wij wachten. Dus het verlangen, de achterkant van Gods liefde die ons trekt. Dus niet het begeerig willen hebben, maar dat uitzien naar die liefde in ons bestaan. Het wachten tot het goede aanbreekt. En dan de hoop. We hebben net al dat mooie verhaaltje gehoord over die 4 kaarsen. Dat de hoop, het vlammetje van de hoop, weer de lichten aansteekt. Van liefde en van vrede en van vertrouwen. Ja, hoop is een wonderlijk iets. Hè? Ik vind het ook altijd mooi dat op onze orgels, beide orgels in Kimsers en Arem, dat daar geloof, hoop en liefde op staan. Vertrouwen, hoop en liefde. Ja, en wonderlijk is dat met die hoop. Dus Paulus zegt van ja, geloof, hoop en liefde. De meeste daarvan is de liefde. Maar in dit verhaaltje wordt de hoop aangegeven als van, daar kun je niet zonder. Om de liefde aan te steken. Hoop wordt vaak afgebeeld als een anker. Dat geeft ons leven vastigheid. Want er is best heel veel losgeslagenheid in onze wereld. En misschien ook in ons bestaan. Als er onzekerheid is, en er is veel onzekerheid, dan kunnen we losgeslagen raken van onze worteltjes, van ons anker. En hoop, dat geeft ons opnieuw een anker, worteltjes, dat wij niet losslaan, maar dat wij weten ja, waarin wij geankerd zijn, waarin wij stevig kunnen staan in ons leven. En van die hoop spraken ook die woorden van Jesaja die we gelezen hebben. Van God, als u maar kwam en dat u de hemel open scheurde en dat uw licht en uw goedheid weer in ons leven komen. Vol van hoop zijn die woorden van de profeten. En die woorden, dat geloven wij, dat vertrouwen wij, die zijn werkelijkheid geworden. In de komst van Jezus in onze wereld. Die bevestigen
onze hoop, ons vertrouwen. Dat ook nu weer, altijd maar wanneer het weer donker dreigt te worden, dat het licht van God doorbreekt in ons bestaan. Hoop. De anker van ons leven, dat wij niet losgeslagen raken. En zo gaan wij de adventstijd in om ons leven vol te laten worden van Gods geest. Om dicht bij het licht te raken. Met verlangen, met wachten, met hopen. En zo kunnen wij groeien als kinderen van God in deze wereld. En de apostel Paulus die heeft gezegd, de wereld die smacht ernaar dat de kinderen van God openbaar worden. Dat er in deze wereld zichtbaar en ervaarbaar wordt hoe het leven goed wordt als je dicht bij God, dicht bij het licht leeft. Dat is waarin wij oefenen in de tijd van Advent. Dat zijn de woorden waarbij we elkaar bewaren als gemeente. Om bij het licht te blijven. Om niet losgeslagen te raken. Om niet te wachten tot het misgaat. Maar om met alles wat in ons is uit te zien naar dat licht. En zo dat licht ook te ontvangen, binnen te laten in ons leven en in onze wereld. En wij doen dat in het vertrouwen dat als wij Jezus volgen, nooit meer in het duister lopen, maar het licht van het leven hebben. Het zijn woorden die boven onszelf uitstijgen. Zo geldt het in ieder geval voor mij, want dan loop ik weer eens in het donker en dan denk ik, oh ja. En dan die woorden weer mij te binnen brengen. Als ik Jezus volg, dan zal ik nooit meer in het duister lopen. En die woorden ons steeds weer te binnen brengen. Zo wordt dat woord levend in ons bestaan. En zo dringt het licht door in ons leven. Laten wij bidden dat zo deze advent vervuld mag worden van licht. Van verlangen, van wachten en hoop. Amen. Laten wij een moment stil zijn om deze woorden te overwegen. Wij zingen nu het lied Ik wandel in het licht met Jezus.
Wij willen nou maar elkaar dankje en bidden. We willen bidden voor Mattie Kramer, die voor onderzoek in het ziekenhuis is. Hopelijk komt ze van de week weer thuis. We willen ik dankje met de familie Spoor, dat zij een 40-jarig huwelijk vieren mochten. En misschien is er nog iets wat je nemen wil. Zullen we bidden voor Stella Belen in Kimzert. Die heeft een kanker en ze wordt behandeld op het ogenblik. Zullen ik bidden voor Stella. Ja. Zullen wij maar elkaar bidden. Eeuwige, liefdevolle God. Wij danken jou voor deze advent. Dat wij elke keer opnieuw weer uitzien maaien naar jou. Naar jouw licht in ons bestaan. Wij danken jou dat wij altijd weer bedenken maaien. Dat jouw jermen om ons heen binnen. Dat jouw handen om deze hele wereld heen binnen. En dat jouw trouw binnen. En in eeuwigheid. En zo bedenken wij alle mensen en dingen in ons leven. En wij brengen ze in jouw licht. Zo bidden wij voor Mattie Kramer. Voor Stella Belen. Voor alle mensen die het te krijgen hebben met ziekte en zorg. En wij bidden, Heer, om jouw geestkracht, om jouw genezende kracht in ons bestaan. Wij willen jou danken, Heer, voor alle mooie en goede dingen. Alles wat leefde en trouw is. Zo willen wij danken met de familie Spoor voor haar 40-jarig huwelijk. En we bidden om jouw zegen voor haar leven. Wij bidden, Heer, voor alle mensen in de wereld die het geen hoop vinden. Die het niet er meer van verwachten. Die het net verder kunnen. En wij bidden, Heer, om jouw heilige geest. Dat die werkt je maar in de herten van mensen. Om nieuwe wegen te vinden. Wegen van vertrouwen en liefde. Heer, zo bidden wij ik voor regeringen in deze wereld. Van mensen die het leren jou. Er is zoveel verliering. Om eens weer om te loeken op eigen macht, op eigen belangen. Om eens tegen elkaar aan te zetten in wantrouwen en angst en vijandschap. Maar wij bidden, Heer, om wijsheid en inzicht. Om jouw heilige geest. Dat leiders werkelijk omdenken hebben zullen. Om de mensen die het aan haar hoorde tabetrouwd binnen. Heer, wij bidden voor elkaar, dat wij bij elkaar binnen, met elkaar verbonden binnen. Wel elke dag met ons meegaan. Dat we elke dag opnieuw ons weer naar jouw licht takeren. En dat wij zo in vreugde
en in vertrouwen als ben van jou liefje maaien. Elk op zijn eigen plakje en maar elkaar als gemeente, dat wij strieën van jouw vreugde. Wees haar bij ons, Heer. En in de stilte willen wij sissen wat een oor net voor u sissen kan. En met elkaar willen wij de woorden bidden die Jezus ons joen het. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dan willen wij nou eens eindlied zongen. Het daget in het eerste. Wij maaien gaan elk naar je eigen plak in deze wereld, om daar te leven als ben van God. Het licht en de zegen meedragend. De genade van uw Heer Jezus Christus en de liefde van God en de meerskip van de Heilige Geest, wees mij hem alleer.